goed opletten. Eerst kijk je naar links. Dan naar rechts. Dan rechts. En dan weer naar links. Nu jij. Goed zo, Jaap. Ik ga vissen. Mag ik mee? Ja hoor. Hier ijs, anders wordt het weer melk. Bijt is al een beetje open. Stuur niet zo hard, zo jaag je de vissen weg. Ah, vissen hebben geen eens oren. Jaapie heeft toch ook oren? Hebben wormen ook oren? Alle dieren kunnen horen en ruiken. Weet je al wat je later gaat doen? Wat bedoel je, nachtvissen? Nee, surfen. Later, als je groot bent. Ik word piloot. Nee, of je al weet met wie je gaat trouwen. Nou ja, ik vind jou wel leuk. Mag ik je dan een kus geven? Hoe moet dat? Ja, natuurlijk, anders kunnen we niet trouwen. Ik heb bijt! Haal het haakje er dan uit. Ja, ik weet niet hoe dat moet. Dat is de eerste vis van mijn hele leven. Dan moeten we naar huis rennen. Kom op, doorrennen. Ja, je moet ook voor het stoplicht wachten. Je moet ook aan de vis denken. Ja, kom op. Nou, wat is er met die vis? Je bent gevallen met Lenny, pap, maar jij moet het haakje eruit halen. Nou, dat is toch niet zo moeilijk? Alsjeblieft, wees voorzichtig. Hier, meneer, hier is hij. Karel toch? Pap, haal het haakje eruit. Ja, wat denk jij dat ik aan het doen ben? Haal die emmer hier dan toch weg. Ga dan weg hier. Oh, pas nou toch op. Oh, sorry, schat. Ja. Ik ben bezig. Alsjeblieft, voorzichtig. Ik krijg het er niet uit. Zal ik helpen? Geef me het mes. Karel toch? Opzij. Karel toch? De houtballen zijn al klaar. Heb verdomme die rotvis. Dat zit er ook helemaal doorheen, dat haakje. Ik kan zulke vis toch opeten? Oeh. Zo, Nico. Kan je morgen een biefstuk met bloemkool vangen? Dit zijn die oude Japanners met die versnellingsbakproblemen. Ja, dit zijn die 74 modellen. Ja. 600-700 gulden. Nee. Er zal geen sloper zijn die u dat ervoor zal geven. Nee. Ik heb er al 7. Ja. Nee, dat raak je aan de straatsteden niet kwijt. Nee, een bedrag van 300 gulden, dan wordt mijn interesse gewekt, want meer ga ik er echt niet voor geven. Nee. Ja, dat snap ik. Nee, dat is schat. Nee hoor, mevrouw, dat was mijn dochtertje, die komt net binnen. Ja. 300 gulden, maar dan heb ik wel nog mijn voorrijkosten. En dan ga ik voor u rekenen en dan kom ik op een bedrag van, pak een beet. 125 gulden. Ja. Dan ga ik u noteren, mevrouw. Ja, goed zo. Mevrouw. En hoe was het met mijn meisje op school vandaag? Ach, gewoon niks aan. Gewoon niks aan. Ga je een kopje koffie zetten voor papi? Oké.
Goh, pap. Zit je weer een moment te denken? Ik heb een cadeautje voor je. Laat eens zien. Ballonnen! Met veel... Dit is mooi. Ja, die komt toch niet in beeld. Ga maar weg. Kom maar. Ja, ja. Houd het vast. Houd het vast. Dit is mooi. Kom maar. Hey, kom op met die koffie. Werklicht. Attentie. Naar achter. Kan dat? Lukt dat? Nee, iets bevallig. Ja, die hand daar. Dit is fijn. Dit is mooi. Ja, dit moeten we hebben, Sylvie. Houd dit vast. Dat brutaal. Juist, daar. Daar wil ik je hebben. Dat is het. Mooi. We hebben nog net vertellen naar die schaduw nou. Ja, hier. Ja, ja, kom, kom maar. Ik was namelijk net hier achter in de shovel. Weg, weg, weg! Blijf af, ik heb het goed hier. Ja, klaar, we gaan naar Maag, jongens. De achterweg allemaal. Actie. Frits, blijf je nou van achter, is dit goed? Wacht, kom Armin, heb je hem? We zitten even. Een degelijke en veelzijdige doorzetter. Tijdloos van vorm, een onmiskenbaar profiel. Een interessante aanbieding in de middenklasse. Met een enorme wendbaarheid in elk verkeer, dankzij de kleine draaicirkel. Neemt u gerust plaats. Meneer, een droomauto voor een groeiend gezin met een sportieve vader. En let u vooral op de riante beenruimte. En in geen andere auto vindt u zo'n eenvoudig te verstellen rugleuning. Meneer, ik hoef maar op te noemen. Achteruitverwarming. Een beveiligingsalarm. Een zelfdenkende indicatie voor brandstofverbruik. Een digitale klok. En een topsnelheid van minstens 160 km per uur. En let u dan nog eens op de smaakvolle dashboardafwerking. Wat nog versterkt wordt door de moderne kleur. Een gegarandeerd zuinige wagen en toch zeer sportief. Zeer belangrijk is de ontwikkeling van de kooiconstructie en de kreukelzonnebeveiliging. Kortom, veiligheid voor de inzittende die nog eens verhoogd wordt door de twee snelheden van de ruitenwissers. En dit verhoogt uw veilig zicht op het wegdek. Enorm. Ah, ik zie het. Dat wrak, dat had je beter kunnen laten staan. Nee, alles zit vast, ik krijg niks los, hoor. Hoezo beter kunnen laten staan, alles zit vast? Ik krijg het niet los, alles zit hartstikke vast. Ik krijg het niet los. Nou, hij staat anders nog aardig op zijn achterbandjes, Henk. Ja? Ja, en een paar aardige spiegels, Henk. Ja. Hele aardige bumpers. Ik wil het ook even zelf doen, Henk. Hé? Hé, Jan? Wel, Henk. Slopen rijden, jong. Drie,
zes, zeven. Dit wel niet hoor. Goed jongens. Je hebt je buik laten liggen daar ergens, hè? Hier linksaf en dan weer rechts. Pauw, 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 pauw. Hou je gemak, jij. Pauw, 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 pauw. Jongens, dit is toch geen speelterrein, verdomme. Je kunt toch zien dat ik eraan kom? Hou je kop, bleek gezicht. We lusten je rauw. Hé, ik heb een bal daar! Oh, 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 oh. Machtig, zag je dat? Dat ding weegt wel 10.000 kilo. Moet je op je poten krijgen. Wij gaan voetballen, Nico. Wat doe jij? Ik ga met Leni spelen. Meidengek. Ik heb er vandaag maar 3 gevonden. Nog niet te veel, maar er staat een hele mooie bij. Laat zien. Deze. Deze. En deze. Je mag er eentje uitzoeken. Mag ik deze? Nee, daar wil ik een foto van mijn moeder in stoppen. Deze. Is deze goed? Ja, die mag. Nico, blijf je eten? We gaan Chinezen. Hartstikke lekker, joh. Ik weet niet of mijn vader mag. Ik zie hem zo direct. Dat regel ik wel even. Okay. Ja? Henk? Neemt u gerust plaats. Zo is het toch nog een hele comfortabele beenruimte. En de bekleding, mevrouw, ziet er nog goed uit? Het is bovendien een hele zuinige wagen voor zo'n sterke motor. Die radio, die doen we erbij. Die heb ik er zelf nog ingezet. Prima ontvangst. Ja, ja. Ik voel er wel wat voor. Dat kan ik me voorstellen. Ja, voor dit geld heb je natuurlijk geen... Ruitenwissers met 3 verschillende snelheden. Schat, wat denk je ervan? Ja. Ja. Proficiat. Ja. Proficiat. Nee, mijn vader is er niet. Goh, wat veel zeg. Van vader gekregen. Daar ligt het touw. Ik hou het ballonnetje vast en draai jij aan de kraan. Dat is gevaarlijk, joh. Ah, bang Rick, je durft niet. Mag het dan van je vader? Natuurlijk, ik mag alles van mijn vader. We moeten nog liever...
schoonmaken. Maken. Nu meteen! Lenny, je gaat toch geen hond ophangen in de lucht? Wie zijn idee was dat? Dat was mijn schuld, meneer de Jong. Dieters. Ik wil eens. Dieters. Nee, maar Lenny zijn nog... Haal het beest naar beneden! Dat doe je toch niet? Mijn schuld, meneer de Jong. Nee, nee, schat schuld niet. Dieters. Ik wil eens. Dieters. Ik wil eens. Zullen we wat gaan eten? Ik stik van honger. Hier, moet je zien, dat platte achterkantje, ja? En die bodem die eronder zit. Nou, dat is klasse, hè? Prachtig. Hier komen kijken. Dan heb je hier, kijk, dat raam. Wat hier aan de voorkant zit, dat komt daar aan de achterkant weer terug, snap je? Dat loopt eigenlijk tussendoor. Ja, mooi, ja. Moet je kijken, die motor die erin zit. Je gelooft je ogen niet, echt waar. Tante Ria! Tante Nel! Zeg jullie wel naar daar? Van harte gefeliciteerd. Alsjeblieft. Heb je nog veel cadeautjes gehad? Ja, kijk maar voor de vraag. Standaarduitvoering was voor mij niet interessant. Nou, je kan nog een aardige koffer meenemen. Ja, een meesterwerk van techniek, vind je die? Snelheid gecombineerd met veiligheid. Zuinig in gebruik. Met gemak. 160 km per uur. Nou, wat denken jullie? Zullen we even een proefritje maken? Leuk. Dat is nog eens klasse, hè? Prima veren, Karel. Jongens, wie heeft er nog geen lolly gehad? Ik ook. Ik ook. Dank u wel. Dank u wel. Heeft u er ook een voor mijn broertje? En voor je broertje. Nico, kom jij direct naar huis als je de laatste hebt weggebracht? Ja, nou, ik ben de laatste, Nico. Oké. Jongens, heeft iedereen zijn jasje bij zich? Ja. Bedankt voor alles en die gastvrijheid. Nou, hoe vind je hem? Grote klasse. Hij is goed, hè? Hoe voel je de acceleratie? Nou, net op de snelweg. Schitterend. Ik snap niet dat ze hier geen voorrangsweg van maken. Met al die kleine zijstraatjes kan je niet eens op snelheid komen. Thank you.
Is papa er niet? Is hij dood? Nee, lieverd. Maar er is wel iets ergs gebeurd. Leni. Wat is er dan met Leni? Ligt ze ook in het ziekenhuis? Nee, lieverd. Leni is dood. Vriendjes. Nee. De dokters zeggen dat ik nooit meer kan lopen. Ik wou dat Leni niet was. Je voel je niks van? Zo, Nico. Nou nog je andere kant. Thank you.
nou maar eens. Maar niet in het water. Nee, maar je mag niet in het water, het is gevaarlijk. Waarom kom je niet eerder? Waarom kom je niet eerder?